Ik ben Kaya Simons, ik ben 17 jaar oud. Ik loop al sinds 9 bij Vitesse, eerste jaar in onder 10. Ik mag nu voor het eerst mee op trainingskamp. Ik heb bij RKVV gespeeld en daarna eigenlijk bij verschillende clubs stage gelopen. En uiteindelijk mocht ik bij Vitesse voetballen als klein jongetje. Ik ben een voetballer die comfortabel is aan de bal. Dat daar ook mijn kwaliteit ligt, aanvallend ingesteld, die een goede trap heeft. En het liefst een balletje rond laat gaan, dus vooral met de pasen en dat soort dingen. Mijn favoriete positie is linksback of linkscentraal. Ik kan allebei goed uit de voeten, maar ik merk dat op dit niveau ik linksback een prettige positie vind. En in de jeugd kwam ik als linkscentraal natuurlijk iets vaker aan de bal, waar ook mijn kwaliteiten liggen. Dus in de jeugd kon ik daar lekker mijn ding doen. En nu als linksback vind ik het hier heel fijn om me daar te ontwikkelen. Ik heb een hele goede band met mijn ouders, want ze rijden overal naartoe met voetbal. Ik spreek veel met ze, ik woon nog thuis natuurlijk. Mijn vader is heel belangrijk voor mijn voetbal. Elke keer na een wedstrijd toch even spreken hoe het ging en wat hij vond dat er beter kon. En mijn moeder is heel belangrijk met school en die zorgt eigenlijk altijd wel dat ik alles op orde heb. Dat ik niet te veel mijn lichaam prikkel of iets. Die is daar, zit daar heel kort op. Voor mij is het wel een droom om hier nu te staan als jonkie eigenlijk. Ik droomde er eigenlijk wel van om dit jaar eigenlijk mee te gaan op trainingskamp. En dat eigenlijk dan in de zomer, omdat het nu eigenlijk al eerder is, natuurlijk alleen maar mooi meegenomen. Ik had eigenlijk niet durven dromen om nu al hier te staan. Ik vind dat het voor mijn gevoel redelijk goed gaat. Ik merk dat ik op sommige dingen nog heel veel moet leren. Maar dat sommige aspecten echt nog wel, dat ik daar wel redelijk mee kan komen. Bijvoorbeeld in het positiespel aan de bal, dat ik redelijk mee kan komen. Dat is mooi om te zien voor mij. Ik zou mezelf heel graag willen ontwikkelen in de 1 tegen 1 verdedigen en in de ruimtes verdedigen. Vooral het verdedigende aspect, want natuurlijk is het tempotje hoger, de gasten zijn allemaal iets sterker. Ik vind dat ik me daar wel nog in kan verbeteren. Ik heb heel veel geleerd om in de as dicht te houden. Dus als je verdediger bent als linksback niet te snel te gokken en vooral heel goed de binnenkant dicht te houden. En ja, echt je mannetje staan in de duels, echt volle bak de duels aangaan. In de jeugd wil je nog wel eens half een duelletje aangaan, maar dat kan hier gewoon niet meer. Ja, mijn droom is natuurlijk om eerst de trainingskamp goed af te sluiten en daarna eigenlijk debuteren bij Vitesse 1. Dat is als kleinste van jochie, als je als 9 binnenkomt, wil je uiteindelijk bij het eerste elftal voetballen in het Gelredome spelen. Dus dat is tot nu toe mijn droom.